vandaag gesneden. De meneer opstond uit het publiek, wat gewoon natuurlijk geïmproviseerd was. En vertelde over de media-hype. Toen de tijd toen die 5 mannen over de fiets gingen. Ik vond het wel. Ik heb een traan weggepikt. Dankjewel. Wat er toch mij heen giet, dat is van alles. Het weer een wonderbaarlijke dag. Ik probeer het Fries te praten, dat ben ik net wend, maar ik ga het sapprotte Fries gejerd. Maar ik voel het stik in Hilpen voel ik zeer indrukwekkend. En ik voel de hele dag keurig verzwargen en het stukje ballen mij wast in Haans voel ik lekker. Ik ga genoten in Dokkum met het carillon. Ik voel Haans, dat voel ik 2 moeilijke stikken. Maar voor de rest vond ik het prachtig. Weer een hele leuke chauffeur en weer een hele leuke begeleider, vrijwillige Jappie. En bij deze Jappie namens de Himdiekjes tieg dank voor jouw help. En wat we wel een beetje mist hebben, dat binnen de Alversterrentochten van in de jaren 80 en 90. Maar voor de rest, alle lof en eer voor het theater. Geweldig. Tieg dank. En we gaan nog een Berenburgje. En we kunnen nog een